Hoe daar in de stenen en jongens op het groene veld nog een bal ontrapen. Meindert Posma uit Kolmersweg is van jongs af aan bezeten van voetbal. En dat gaat hem goed al. Hij helpt de kranten ermee en geregeld zit er een scout langs de line. Zo ook een van Cambuur, waar Posma op zijn zoontje verscouten wordt. Ja, dat is natuurlijk een hele stap voor mij. Van de amateurs op Kolmersweg naar de stad Ljout, naar Cambuur. Nou, en ik zie het zelf nog in de bouw, dus het weer wel een poortje. Maar ja, ik had er dus 2 jaar zitten en dat weer net te combineren. Dus het is het is misleidend gewoon. Zo mag het maar beginnen. En ik kreeg net volle plezier aan voetbal. Dus toen ben ik mooi weer omgegaan naar de Friese Boys. Ja, en toen jij nog een scoutje spelen? Ja, toen had ik nog weer een jaar of 4 voetballen. Nou ja, toen waren we in dezelfde lichting waar ik altijd wel in zie, dus dat ging weer als van ouds. En we werden in die jaren een paar keer kampioen. Nou ja, en toen kwamen er wel weer wat meisjes om mijn hoeken die zagen wel in me zitten. En zo kwam ik een scout uit hier uit het noorden bij, die scoutte dan voor Werder Bremen. En die had me toen een proefwedstrijd in Bremen laten spelen. Nou ja, dat ging ik hartstikke best en de Duitsers zitten wat mijn leeftijd, want ik weet op 24 jaar. Ja, en die willen dat risico net meer rennen om daar yield en tijd in te steken om die gok te wijgen. Maar ja, zij is toen een scout van Heerenveen is toen in die komende tijd die dus een keer bij Friese Boys geweest. Ja, en toen had ik een uitnodiging bij Heerenveen gekregen om een proefwedstrijd te spelen. Nou ja, dat wie krijgt in hun voorbereiding voor het nieuwe seizoen hadden ze me toen een keer op een wedstrijd komen letten. En dat ging toen ook hartstikke best. Er waren nog wat Brazilianen, die werden oud, die waren net goed genoeg. En ik als bierbezwarger, ik ben toen bierbezwarger bij de Heineken, die mocht blijven. Binnen een jaar hier had Posma een A-contract bij Sportclub Heerenveen. Vanwege zijn leeftijd begint er daar als semi-prof, maar al gauw maakt het er zijn opwachting in het eerste elftal. En dan zit je in één keer in het profvoetbal. Wij jezelf nooit uit rekening mee houden hier en ik nooit bij nijtocht hier van dit zilk en ik mag het worden. Nee, helemaal niet. Maar toch zie je het iedereen in één keer in, dus dat we wel een hele andere wereld komt dan in. Ja. Wat is het grootste verschil met het amateurvoetbal? Ja, het is natuurlijk al je professioneler alles en je moet het er neffens leven natuurlijk. Hè? Je krijgt wat schema's mee voor, je moet je een beetje eetpatroon mee wat aanpassen en bijtieren zelfs een beetje moest opletten. Nou ja, dat hier ik natuurlijk net rekening mee houden dat er ook al bij kwam te zien. Maar ja, dat een beetje mij een mouw aanpassen, dan ga je dat wel. Ja. Dit weer de beloning omdat ik bij Heerenveen een contract tekenen hier. Weer de beloning om dan in Friese Boys te voetballen. Wie wel meer vriendschappelijk? Ja, zeker. Ja. Zeker. Wie voor die man misschien ook wel hartstikke leuk. Ja, tuurlijk. Een hele belevenis, ook voor de jongere jongens. Hè? Ja. Ze zijn uitgegroeid in Heerenveen. En hoe verandert toen die carrière? Nou ja, bij Heerenveen gaat het eerste jaar monsterachtig. In een steile lijn zie je het er echt wel in. Maar ja, als daar begon dat wel wat te stagneren. Want ja, de eerste tijd dan pikt zijn prutten nieuwe dingen op en dat dorst dan. Maar ja, als daar dan verneemt wel wij een beetje die eigen niveau leidt. Nou ja, achteraf weer dat voor mij een niveau gewoon te hoog. Het is een echte finale, hè? Ja, ik vond dat de scheids wat net als een finale fluiten had.
Nou, ik denk dat we in de wedstrijd zien, dus de laatste 12 in Ajax de eerste helft heel best spelen had. Ja. Maar ja, dat wist niet net eerder dan dat je het ook, beleven vanzelf. Maar toen, toen vernam ik wel een beetje on Fappen de Haan van het misschien hintermeen in gesprekken waarvan het hier misschien beter was dat ik in de eredivisie, eerste divisie begon weer. Een beetje stap gelegen dat het dan misschien wat geleidelijker groeit naar de top kent. Maar ja, dat bent ook keuzes geweest. Posma beleeft het mooie tijden in het profvoetbal, maar de cultuur strookt net met de nuchtere woordman die het mijndert is. Hier in het noorden, in de Waarden en in heel Friesland ben we heel nuchter. Ja, en dat wereldje vind in mijn beleving dat wel echt een beetje, een beetje status en een beetje charme en Toen dus ik al. ja, zeker. Een beetje hun hier daar volle meer die ver die wie als Noorderling net zo bord hadden. We hoeven ons net gentle letten en ons krut voor te dwammen. Nee, blijf maar gewoon dan. Maar ja, in die wereld komt ze net mee. In die voetbalwereld. Na zijn gloriedagen in het profvoetbal via Sportclub Jereveen, naar Veendam en Cambuur, komt Posma op zijn 28e waarom op het Oudenest bij Friese Boys. Uiteindelijk belibbert de linkervleugelspeler daar in Kalmersweg zijn mooiste voetbaltiert. Binnen 2 minuten beslist Friese Boys hier de wedstrijd in Snits. Het werd 4-1. Het slotakkoord is van Jan Kempenaar. Maar eind de man van de wedstrijd is toch wel Meindert Posma. Wie betere tegenstander, nou we wisten het ook wel. Maar ja, we komen, de eerste minuut leuk. Komen we, 1-0 voor, ja, mooie goal voor mezelf. Ja, dan laten we achter een beetje zitten. Ja, ik kreeg zo'n kans, boom, goal. Ja, dan drukken hun wat botten trouw, ja, komen we niet in de rust in. En de tweede helft weer magnifiek, dacht ik. Friese Boys wint mij 4-1 van Waterpoort Boys. En maakt het een goede stap richting kampioenschap. Mijn maat die gewoon in het eerste en de hele jeugd eraan. En daarna de tweede helft gewoon een gezellig met z'n allen. Ja, dat doe je toch wel voor je. Tenminste, ik. Toch dat teamgevoel en Ja, gewoon bij je eigen. Ja. Dat orenwereldje wie niks voor mij. Posma gaat na zijn voetbalcarrière verder als chauffeur op een vrachtwijn. In de natuurwezen vindt er ook altijd mooi. Zo komt er uiteindelijk aan het werk als muskusrottenvanger bij Wetenschap Friesland. Het voetbal leidt Joert Onadij voor het grootste pad achter hem, ook vanwege een orenhobby. En het sorry hier, want het is Meindert Posma met de noemer over die keer in de eerste minuut van de eerste helft de 1-0 maakt. Voetbal je net meer. Ik had genoeg druk. Ik ga nog pas doen. Dus ja, daar zit je zaterdag ook al mee. Dan komen ze thuis en dan moet je ze klakken. Dus ik heb weinig tijd om te voetballen. Het kriebelt wel weer eens als bij de lijnst en je bij de Friese Boys. Maar ja, ik kom er net ontweg. En dan heb ik nog een houtkachel, dus dan moet ik altijd hout zagen worden. Dus ik ben wel druk.